mogen beide dit jaar ook gewoon stemmen. Dus je verdiept er nu veel meer in dan wat je daar voorheen deed wanneer je niet mocht stemmen. Vandaag zijn er 200 mbo-studenten van Veerda die zijn bezig om het initiatief te nemen om maatschappelijke problemen in de gemeente Leeuwarden op te lossen. Toen ik binnenkwam kreeg ik een hele goede indruk. De mensen hier zijn gezellig, de personen waar we mee praten zijn heel vriendelijk en leuk om mee te praten. Ik steek er wel veel van op eigenlijk. Het is hartstikke leuk, dan maakt orenmeesting ik mij en orenmeesting hun meningen. Dus dat vinden wij beiden wel heel leuk om mij te zien. En op deze dagen proberen we juist jongeren te betrekken bij de lokale politiek. Aan elke thematische tafel zit ook meestal een raadslid of een kandidaat-raadslid. En die probeert de jongeren echt een stapje verder te helpen in het vormgeven van hun initiatief. Omdat deze dag ook is georganiseerd, denk ik sowieso dat ik me meer betrokken erbij voel. En ik vind het ook tot nu toe wel heel leuk om met andere studenten een beetje te overleggen over wat wij allemaal een probleem vinden en waar we een beetje tegenaan lopen. En om daar dan een leuke oplossing op te vinden. Dat is tot nu toe heel gezellig. In mijn wijk heb ik niet het gevoel dat er veel wordt gedaan met wat wij vinden en wat wij erover te zeggen hebben. Maar hier wordt er wel aandacht aan besteed. Er wordt ons gevraagd om het te documenteren, om het anders te verwoorden. Dus hier krijg ik wel de indruk dat het nut heeft om over deze problemen te praten. Want dan krijg je ook een stukje inzicht en dan krijg je ook duidelijkheid over hoe jij die problemen kan uiten en hoe jij daar zelf ook die oplossing voor kan zoeken.